De eerste brief aan de Corinthiërs, hoofdstuk 14. Beziek je de leefde net benij te komen en span je hem in om de geestelijke jaften te krijgen, maar benamen dat je me profeteer. Wat in vreemde talen spreekt, die spreekt net voor mensen, maar voor God. Net één versteert hem. Ommers toch de geest spreekt er onbegrijpelijke dingen. Maar wat profeteert, die spreekt voor mensen streksame woorden, die het vermanje en treeste. Wat in een vreemde taal spreekt, docht hem zelfs deugd, maar wat profeteert, docht de gemeente deugd. Ik wil wel dat je me alle jaren in vreemde talen spreken, maar liever nog dat je me profeteren. Een profeet stiert boppen een die in vreemde talen spreekt, of hij moet het ik zo uitlezen kennen dat het de gemeente een deugd docht. Stel bronnen dat ik bij je me kom en in vreemde talen spreek. Wat jouwt het je me, als ik net spreek mij een openbaring of mijn kennissen, mijn profetieën of mijn onderricht? Het is als mijn derde dingen die het loert jouwen, een schalmei of een leren bigeliks. Als ik geen duidelijk onderscheid van toon en jerrelitten, hoe zal men weten wat erop blaast of spelen wordt? En als de trompet geen duidelijk loert jouwt, waar zal hem tarrissen van de strijd? Zo is het ook als je me in een vreemde taal net een verstaanbaar woord uiterje. Hoe zal men weten wat er zijn wordt? Je me woorden zullen ommers verwaaien op een wien. Weet hoeveel soorten van loerden binnen er in een vraat en niet is zonder loerd. Als ik net weet wat de klank betekent, ben ik een vreemdeling voor hem die praat en hij voor mij. Zo moet je me ook nooit hem op geestelijke jaften uitlezen, allereerst zie je wat de gemeente deugd docht. Daarom moet wat in een vreemde taal spreekt, bidden dat er het ook uitlezen mij. Want als ik in een vreemde taal bid mijn geest wel, maar het verstaan bloedt erboeten. Hoe moet het nou? Ik zal bidden mij de geest, maar ook mij het verstaan. Ik zal lofzongen mij de geest, maar ook mij het verstaan. Als tu alleen mij de geest God lovest, hoe zal de slucht wij tagjerder die te bij is, amen zeggen kennen op die dankzegging? Hij weet ommers net wat tu zeist. De lovest wel treffelijk, maar het docht de oren geen deugd. Ik dank je God dat ik meer in vreemde talen spreek als je me alle jaren, maar in de gemeente wil ik liever 4 woorden mij het verstaan spreken om ook oren te onderwijzen als toezen in een vreemde taal. Broren, wees net bennig in je me verstaan, maar wees lietse ben in het kweer. In het verstaan moet je me volwuksen wezen. In de wet stiet schreeuwen, troch meesken mij een vreemde taal en troch lippen van vreemden zal ik tegen dit volk spreken. En zelfs dan zullen ze nog net naar mij hartje, zei de Heer. Zo is het spreken in vreemde talen een teken, net voor haar die leeuwen, maar voor haar die net leeuwen. De profetie, likwijls, is net voor de onleeuwigen, maar voor de leeuwigen. Als nou de hele gemeente hier komen is en alle jaar in vreemde talen spreken, en er komen buitenstaanders in, of mensen die net leeuwen, zullen ze dan net denken dat je me net wies binnen? Maar als alle jaren profeteer je, en er komt iemand in die net leeuwt, of een buitenstaander is, dan wordt er toch alle jaren te plak zet, toch alle jaren beoordelen. Wat in zijn hart verborgen is, komt aan het lucht, en daarmee zal er op een knibbels vallen. God aanbidden en uitroepen, God is wierlijken in je vermidden. Hoe moet het dan nou, broren? Als je me geer komen, had elk wat. De ene een psalm, de andere een onderwijzing, weer een oor een openbaring of een vreemde taal, of uitlist daarvan. Dat moet alle jaar één doel hebben, de opbouw van de gemeente. Wordt er een vreemde taal sprutsen, lid dan 2 of op een hoogste 3 dat dwaan, bar om bar, en één moet het uitlezen. Is er likwijls net één om het uit te lezen, dan moeten ze in de kerken zwijgen, maar voor haarzelfs en voor God spreken.
Wat de profeten aangeet, 2 of 3 je het wit waan en de oren moeten het beoordelen. Maar als een oor die nog op zijn plak zit een evenbering krijgt, dan moet de eerste zwijgen. Want je kunnen alle jaren 1 voor 1 profeteren, dat alle jaren leren en alle jaren aantreesten worden. En de profeten hebben de geesten van de profeten in de macht. Want God is net een God van duswaarder, maar van vrede. Liek als in alle gemeenten van de heiligen, moeten de vrouwen in de geerkomsten zwijgen. Ja, mij om eens net spreken, maar moeten haar plak weten, liek als ik de wedstrijd. Als ze wat leren willen, liet haar thuis haar eigen maalje vregen. Het jouwt nou hier is geen voeg voor een vrouw om in de kerken het wit te doen. Is het wit van God vaak van jemme uitgaan, of is het alleen naar jemme komen? Als iemand denkt dat er een profeet is, of oren jaften van de geest had, liet hem mij stemmen dat wat ik jemme schreeuw een gebod van de Heer is. Wat je net van weten wil, van hem wil God net weten. Zat dan, mijn broeren, lees jemme uit op het profeteren en keer het spreken in vreemde talen net zien. Maar liet alles mij skik en mij wadder om en tagen. Hartstuk 15. Ik vreeg je me omdenken, broren, voor het blied boodschap dat ik je me verkondigen heb, dat je me ek aannomen hebben, dat je me ek vast instenen. Dat je me ek terug behouden worden, als je me het vasthouden in de beschutting die ik je me verkondigen heb. Oors zonen je me om dag dat het leeuwen komen wezen. Want ik heb je me oorleveren wat ik zelfs ek van oorlevering aannomen heb. En dat komt hierop del dat Christus voor uw zonden stoorn is, neffens de schriften, en dat er begroeven is, en dat er de tredde duis opwekken is, neffens de schriften, en dat er verschijnd is aan Kefas, en daarna aan de 12. Verder is er verschijnd aan meer als 500 van zijn volgelingen tegelijk, dat de meesten nog van hun leven binnen, al binnen der ek gewoon van rest. Daarna is er verschijnd aan Jacobus, verder aan alle apostels, en laatst van alle jaren is er ek verschijnd aan mij, als aan een misdracht. Ik ben immers de minste van de apostels, die het net würdig ben een apostel te jitten, omdat ik de gemeente van God vervolgen heb. Maar troch de genade van God ben ik wat ik ben, en zijn genade aan mij had net om dag west. Ik heb hudder schrept als alle oren. Nee, net ik, maar Gods genade die mij is. Maar liekevolle of zie het binnen of ik, zo verkundig je wie en zo binnen jimme dat het leeuwen komen. Wie verkundig je dus dat de Christus uit de doden opwekken is? Hoe kan ik gewoon onder jimme dan zeggen dat er geen opstanding van doden bestaat? Als er geen opstanding van doden bestaat, dan is ek Christus net opwekken. En als Christus net opwekken is, dan had uw verkondiging geen inhoud, en zonder inhoud is dan ek jimme leeuwen. Dan docht het blijken dat wie valske getuigen van God binnen. Wie binnen dan met uw verklaring tegen God ingaan? Want wie hebben zijn dat de Christus opwekken had. Maar hij had hem net opwekken als het weer is dat er geen doden opwekken worden. Want als er geen doden opwekken worden, is ek Christus net opwekken. Maar als Christus net opwekken is, dan had jemmel leeuwen net te beschutten. Dan binnen jem nog in jem zoenden. Dan binnen ek de mensen die in het leeuwen van Christus rest binnen verleen. Als wie enkelt en alleen voor dit leven uws hopen op Christus bouwd hebben, dan binnen wie van alle mensen het meest te bekleien. Maar zo stiert het er al de geluks net voor. Christus is opwekken uit de doden, als eersteling van haar die te rest binnen. Om is de deer der is troch een meeske, zo is ek de verriezenis van de doden der troch een meeske. Want liek als alle jaren sterren om ze bij Adam jaren, zo worden ek alle jaren leven maken om ze bij Christus jaren. Maar elk in zijn eigen wadder, als eersteling Christus, dan dit van Christus binnen, bij zijn komen.
Daarna komt de eind, als hij het regeer aan God de heid oerjan zal, neiter alle heerschappij en alle macht en kracht aan de kant regen had. Hij moet ommers als koning heerschen, onder al zijn vijanden hem zelfs onder de voeten lijn had. De laatste vijand die aan de kant regen wordt is de deur, want God had hem de macht over alle dingen doen. Het is vanzelfs duidelijk dat mij die woorden alle dingen net God zelfs bedoeld wordt, die krijgt aan Christus de macht over alle dingen doen had. Als de Zoon nou de macht over alle dingen krijgen had, dan zal er ook de macht over hemzelf jaan aan God, die hem de macht over alle dingen doen had. Dat God alles in alle keren wijzen mij. Want wat zullen die mensen ooit waan, die haar dopen litten voor de deden? Als deden al heel en dal net opwekken worden, waarom litten ze haar dan nog voor die deden dopen? Waarom binnen wie dan winnelijken alle uren vaai? Alle dagen sterk, broren, zo weer als ik wakker van jem spreek in Christus Jezus uw Heer. Als ik om menselijke dingen te evensen mij de wilde bisten vochten heb, wat jouwt mij dat? Als derde net verriezen, liet is dan maar eten en drinken, want morgen sterren wie. Liet je hem niet wies, meidje. Verkeerd zelfschap is het bedjerf voor goede zeden. Word weer nochteren en oprecht en zondig je net. Daar ben ik gewoon die geen weet van God hebben. Skam je hem dat ik dat zeggen moet. Maar zal een vaaks vragen, hoe worden de deden opwekken en mijn hokker lichaam komen ze weer om? Doodwaas. Wat zo zelf shit komt net te leven, of het moet eerst sterren. En wat zo shit is net de komende plant, maar alleenig een seedkerel, van noord of van iets oors. God jouwt het een lichaam, liek als hij dat hebben wil. Aan elk seed een eigen lichaam. Ek is alle vlees net hetzelfde. Meesken hebben oorvlees als besten, vogels oorvlees als visken. Er binnen hemelse en ierdske lichaams, maar de glans van de hemelse is oors als die van de ierdske. De glans van de zinnen is oors als die van de mannen en weer oors als die van de sterren. Boppen dat, die ene ster verschilt in glans van de oren. Zo stiert het nou ook met de verriezenis van de deden. Wat schiede wordt in vergankelijkheid, wordt opwekken in onvergankelijkheid. Wat schiede wordt in onere, wordt opwekken in heerlijkheid. Wat schiede wordt in zwakkens, wordt opwekken in kracht. Wat schiede wordt is een natuurlijk lichaam. Wat opwekken wordt is een geestelijk lichaam. Als er een natuurlijk lichaam is er ook een geestelijk lichaam. Zo stiert het ook beschreven. De eerste mens Adam waard een leven wezen, de laatste Adam een geest die het leven maakt. Het geestelijke komt likwijls net eerst, maar het natuurlijke, en daarna het geestelijke. De eerste mens kwam uit de aarde en wie ierdsk, de tweede mens komt uit de hemel. Liek als de ierdske mensen weer, zo binnen ook alle ierdske mensen, en liek als de hemelske is, zo zullen ook alle hemelske mensen wezen. En liek als wie het beeld van de ierdske mensen droegen hebben, zo zullen wie ook het beeld van de hemelske mensen dragen. Dit bedoel ik, broeden. Een mensje van vlees en bloed kan het koninkrijk van God net winnen, en het vergankelijke wint het onvergankelijke net. Zoch, ik vertel je me wat verborgen weer. We zullen net alle jaren sterren, maar we zullen wel alle jaren verhoren worden, op een stuit, in een omsjoch, bij de laatste trompet. Want de trompet zal klinken en de deden zullen opwekken worden, onvergankelijk. En wie zullen alle jaren verhoren worden. Want dit vergankelijke moet met onvergankelijkens kleid worden en dit sterlijke met onsterlijkens. En als het zover is, dan zal het wit dat beschreven stiert nijkomen. Verzwolgen is de deur in de oorwinning. Waar bloedt nou deur die oorwinning? Waar bloedt nou deur die angel? De zonde is dat de deur mij stekt
En de wet is het die de zonde macht oer us jouwt. Maar dank aan God, die us de oorwinning jouwt, troch us Heer Jezus Christus. Daarom, lieve broren, wij staan vast, onverwriggen, altijd een warber in het werk van de Heer. Je me weten ommers, dat in de Heer je bodjen net omdaag is. Hoofdstuk 16. Wat de collecte van de heiligen aanbelangt, je me moeten het correct zadwaan als ik voor de gemeenten van Galatië bewaarderen heb. Alle snijden moet elk van je zoveel achteruit lezen en bewaren als hem barre mij. Ooit zou de post collecteerd worden na mijn komst. Als ik bij je kom, zal ik mensen die je me daar geschikt voor achtje mijn brieven sturen om je me jafte naar Jeruzalem te brengen. En als het de moeite waardig is dat ik zelfs echt gaan, kunnen ze mij mee reizen. Ik zal bij je komen na mijn reis terug Macedonië, want daar ga ik op terugreis langs. Bij je zal ik, als het kan, langer blijven en vaak wel de winter oer. Je kunnen me dan verder helpen, weet ik heen gaan mij. Ik wil je nou net even op terugreis treffen. Ik hoop je een tijd lang bij je te blijven, als de Heer het talit. On Pinkster zal ik in even blijven, want de door stiert daar wiet iepen om mijn vrucht te arbeiden en daarbinnen ek gans tjenstanders. Maar als Timotheus komt, zorg je dan dat er hem bij je thuis viel. Hij docht om het werk van de Heer, krijgt liek als ik zelfs. Net ien mij hem dus behandelen als wie er geen tel. Help hem in vrede verder om bij mij te komen, want ik verwacht je hem mij de broren. Wat uw broer Apollos aanbelangt, ik heb daar tegen bij hem op aansteen, dat er mij de broren naar je met tag gaan zou, maar hij viel daar niet voor om nou al te gaan, hij zal gaan als het hem uitkomt. Wees wach, steen vast in het leven, wees manmoedig en sterk. Je moet alles wat je hem doet, mij leefde dwaan. Nou verziek ik je nog één ding, broeden, en dat is dit. Je moet weten dat Stefanus en zijn huishouding de eerste bekeerlingen van Achaïe binnen en dat ze haar zelfs in dienst van de heiligen steld hebben. Jou je dan onderzoeken del en onder elk die mij haar arbeidet en hem inspant. Ik ben blij dat Stefanus, Fortunatus en Achaicus bij mij binnen om te vergoeden dat ik je mis. Ja hebben mij opvleuren en je me ek. Houd zulke in ere. De gemeenten van Azië doch je me de groetenis. Hartelijke groetenis in de Heer van Aquila en Prisca, mij de gemeente bij haar aanhuis. Alle broden doch je hem de groetenis. Groet je elkwaren mij de vrede groet. Mijn eigen hand schreeuw ik, de groetenis van Paulus. Als iemand de Heer net lief had, de vlok oer hem. Maranatha, Heer van us, kom dochs. De genade van de Heere Jezus wees mij jimme. Mijn leefde is mij jim alle jaren in Christus Jezus.